This is the energy vibration lezing voor de harde mensen, voor de stier, Maagd en Steenbok. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun. Niet vergeten om te delen deze video. Nou, ik ga even bekijken. De zon komt uit. Oké, dus stier, mensen, echt waar. Oké, jullie stiermensen. Ik moet best wel zeggen dat je hebt het tweede huis. De huis van je bezetten. En daar komt Saturn. Dus voor jullie echt even oppassen, jullie stiermensen. Maagdmensen, je hebt heel veel vijanden. Pas op, bescherm jezelf. Omdat de maagdmensen, je hebt echt veel vijandschap, jullie maagdmensen. Je gaat even zien je zakelijke partner. En kreefmensen en scorpionnetje. Mensen zitten achter jou om te roddelen. En pas op de werkvloer en pas op in vriendschap. Vanaf 15 oktober tot 15 november, alsjeblieft pas op. Sommige van jullie hebben vijand en is scorpion, kreef en andere die zitten, weet je, jaloezie. Nou, Steenbok, sommige van jullie Steenbok heb gewerkt in een organisatie waar dat was een ram en dat was een tweelingpersoon. De ram of een tweeling. En die probeert je reputatie even slechts te doen. Nou, ik ga dit aan jullie vertellen dat ze wordt kapot. Oké? Dus je gaat even horen dat de mensen dat hebben je proberen en je repetition kapot te maken. Dat is een young ram. En een tweelingpersoon, een ram of een tweelingpersoon, ze wordt weggehaald van jou. Oké? Dat betekent dat deze persoon in een organisatie heeft iets tegen jou gedaan en ze wordt uitgevonden. Zoals het komt uit wat ze hebben gedaan. Het is een tweeling of een ram. Nou, de ram kan een man zijn en een tweeling in een organisatie. De ram kan de tweeling. Zeg voor bijvoorbeeld dat je hebt een issue met je ex-boss of iemand op je werkvloer of zo. En die kent iemand bij de gemeente. En die hebben je informatie geaccess bij de gemeente. En dames en heren, die hebben je informatie bij de gemeente geaccepteerd. En die vraagt mensen om je informatie te veranderen. En ze proberen je repetition te beschadigen. Maar ze komen achter wat ze hebben gedaan. Oké? En dit is het. Nogmaals, het is mensen die hebben zijn macht gebruiken, wordt kapot in deze fullmoon. We gaan even verder. Oké? Ik wil daar echt niet in. Want, dames en heren, bescherm jezelf. Oké? En jullie kunnen jezelf beschermen en je informatie beschermt. Je zet het in een secret. Want 2012, ik kan nog herinneren, ik was op mijn werk. En iemand heeft mij gebeld dat ze zitten onderzoek te doen. En het was van de Radboud University of de Radboud University in wherever. En het was niet waar. De persoon heeft mijn informatie geaccess. En dan bel mij. Dus dames en heren, bescherm je informatie. Zorg, bescherm je informatie. Daar zijn heel veel mensen dat hebben machtige positie en gebruiken ze machtige positie aan zijn naam. En daarom is het dat we hebben dit nieuwe dingen dat mensen informatie niet meer access. Is omdat mensen dat denken dat ze hebben de macht over anderen, hebben ze macht gebruiken om mensen informatie
Want ik kan nog herinneren toen die vrouw aan mij gebeld. Ik zei, mevrouw, waar heb je mijn informatie van gekregen? Waar heb je mijn telefoonnummer gekregen? Dus pas op. Geen tekstmessage even beantwoord van mensen dat je niet weet. Niks over de bank. Ga even naar de bank. Ga even login om te zien dat de informatie. Het is een period waar deceptive mensen, maar ze komen als ze worden uitgevonden wat ze hebben gedaan. Oké? Oh, de manier om je informatie te beschermen is zet geheim op je informatie bij de gemeente, oké? Je kan zetten geheim op je informatie op de gemeente. Beschermt je informatie, dames en heren. Je wil het niet weten wat er speelt. In de zelf. Sommige van jullie gaat even bekijken jezelf in deze. En je komt best wel uit, omdat ik zie dat sommige van jullie gaat even connecten met jezelf. Sommige van jullie gaat beginnen jezelf bepaalde dingen af te vragen. En dit is zo goed, omdat je gaat even realiseren, omdat je zit bepaalde dingen af te vragen. Je gaat even realiseren bepaalde dingen. De waarheid komt boven water. Sommige van jullie gaat op zoek naar jezelf en je gaat jezelf echt zien. Oké, en dit is best wel positief. Heel positive energy. Nou, voor de rest van jullie, want dit is de house, is de tweede house. Het is de house, tweede huis van de stiermensen. Jullie krijgen Saturn, jullie stiermensen. En voor de rest van jullie, daar komt opspoelen in je asset. Oké? Dus het is zoiets als onverwacht. Je gaat scheiden, de huis moet gedelen en verkocht, dat soort van ding. Maar direct zie je, en sommige van jullie dat hebben een issue met de tweeling of zo. Sommige van jullie kunnen gaan uit of een relatie. Dus dat is de verschuiving van je asset en dat soort van ding. Zoek maar dat op en zoek maar dat uit. Oké? Dan in de derde huis van perceptive en hoe mensen jou zien en dat soort van ding. Nogmaals, als je hebt een issue, als je hebt een relatie met een tweeling. En jullie gaan tot elkaar, jij krijgt naar huis. Oké, als daar is een oplossing, een situatie met mensen, issue, situatie rond jou, je wordt succesvol hierover. Oké, maakt niet uit wat het is, je wordt succesvol hierover. In de energy van family, nou, daar is bepaalde issues en jullie dames, ik ken een kind, dat is een ram, oké, of een ram leer of een boodschap dat je hebt een issue met een kind. En dit is een karmatic situatie dat komt terug. Nou, deze kind, whatever de kind of deze persoon in je familie doen, je gaat even opstaan, je gaat stevig op je voet staan en zegt nee, absoluut niet. Ik zie dat je vindt je echt nooit in de sens dat je laat je familie niet over jou lopen. Als je familie, je kind, nee, je zet een stop daar. Zoiets als, nee, dat ga ik niet doen. Nee, dat ga ik niet doen. Als we kijken de house van pleasure, als je gaat in zacht met de viskreef of scorpion, dat wordt zo goed. Als je hebt vriendinnetje, als je gaat weg met de viskreef of scorpion, dat gaat echt zo goed. Je gaat echt achterkomen dat dit is een goed vriendschap of dit is een goed relatie. However, deze visperson speelt een rol uit de zakelijke, goede vrienden op de werkvloer. That's it. Het is gewoon dat jullie kunnen goed overweg en jullie krijgen een long-term relatie, vriendschap, long-term relatie of vriendschap, omdat je ziet dat vismensen hebben je rug in een situatie, oké? Nou, als we bekijken, jullie maken mensen, word voorzichtig met je relatie, word voorzichtig. Deceptiveness, jullie maken mensen die zijn getrouwd. Deceptiveness in je relatie, deceptiveness in je huwelijk. Voor jullie maken mensen. Deceptiveness, en het heeft mee te maken met een scorpionetje. Vijandschap met een scorpionetje en een scorpionetje en een cancer.
Dus wees voorzichtig, oké? De kreef en de schorpionetje. Sommige van jullie, een Leo ook. Dus wees voorzichtig, omdat deze persoon is zoiets is van iets te plannen voor jou, maar ze gaat echt op zijn bek vallen. Oké? Nou, we gaan even verder. En we hebben de huis van relaxation met je vrienden en zo. En ik zie dat sommige van jullie dat hebben een vriendschap met een weeskal persoon. Dit komt tot een eind. Als je had een rechtszaak, dit komt tot een eind. Alles. Het komt tot een eind. Het wordt uitgegooid omdat ze hebben uitgevonden wat is gespeeld en wat is hier is gespeeld. Dus die worden gewoon weggegooid. Als iemand probeert een rechtszaak tegen jou, het wordt uit. Die gaat het gewoon. Nee, oké? Dus vandaar. Nou, met de seks, als jullie zijn in. Ja, intimacy. Dus de 8th house is de house van intimacy. Sommige van jullie, als je bent in een relatie met een scorpionnetje, je komt achter dat je hebt, boom, echt, gewoon ongelooflijk. Geniet daarvan. Met stiermensen, bam, bam, bam. Maar voor de rest, die hebben andere mensen. Het is niet zo. Het is zoiets als, ja. Het is niet that good. Ik hoef het niet, weet je. Maar als je bent in een relatie met een stier, het is off the chart. Het is bam, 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 lekker. Maar met andere mensen is zoiets als jullie hebben geen lust in dat. Oké? Now, anything met buitenland, international, zakelijk reizen, het gaat goed komen voor jullie aardemensen. Als je bent op zoek naar, je wil weg voor de feestdagen, je gaat even weg met family en dat soort dingen. Ja, het gaat best wel goed komen. Ik zie een blokkade, maar de blokkade wordt opgeheven. Whatever the issue is en situatie. Dus als je bent van plan overseas te gaan, ja, het is goed. Het is oké. Oké? Het is echt oké. Als we bekijken de 10e huis. De 10e huis is de huis van de Steenbok mensen. Ja, Steenbok. Ja, een tweeling en ram. Probeer je leven en je repetitie kapot te maken. Maar ze hebben het uitgevonden wat ze hebben gedaan. Oké, ze hebben het uitgevonden. Geluk komt omdat iemand gaat even realiseren wat ze hebben gedaan. Oké, dus jullie Steenbok, nee, maar voor de rest van jullie met je reputation, ik zie dat een tweeling probeer je reputation schadelijk te en je draait je rug naar deze persoon en je gaat vooruit in je leven en dat is best wel goed. Nou, ik zie, dit was de laatste. So, geluk komt voor jullie. Oké, geluk komt voor jullie, whatever the issue is en dat is gespeeld. Geluk komt voor jullie, whatever the deceptiveness dat is gespeeld. Ik zie geluk komt voor jullie, oké? Sommige van jullie een memorial, maar sommige van jullie, ik zie dat iemand in een organisatie gaat even uitgevonden wat de mens heeft gedaan en hebben een situatie opnieuw gecorrigeerd, oké? Dat is zoiets als de mens gaat even zien wat precies. Sommige van jullie kunnen gaan separate, maar is oké. Laat die andere mensen gaan. Ja, wat kan je nou schelen?
Elf Els, als je hebt een issue met een waterman-weeskal of tweeling, en especially een waterman-mens, je komt daar best wel uit. Je krijgt geluk. Geluk komt voor jou in de liefde. This is the house dat een waterman probeert even iets verkeerd tegen jou om te doen, whatever dat is of was. En sommige van jullie krijgen geluk in de liefde bij een waterman-mens. Nou, succes daarmee. The 12th house is de house van vergeven kamer. En in de 12th house van surrender, je surrender iets en je laat iets los. A deceptiveness dat is getransformeerd. En je vraagt voor genezing. En genezing komt best wel voor jou. Genezing wordt mensen in de macht. Dat heb je some echte verkeerde of iemand dat zijn macht over jou afgebruikt. Je gaat het vergeven en achter jou laten. En dit is het beste voor jullie, dames en heren. Dit is het beste, oké? Dus, ik wens jullie zeer en zeer positief full moon. Oké? Het is veel voor jullie, hè? Ja. Maar ik wil liever veel informatie geven dat je weet. En niet vergeten, vanaf 15 oktober tot en met 15 november. Dit is de assets, de aspects van wat gaat gebeuren. Oké? Dames en heren, ik ga even zeggen namaste tot de volgende keer.